Hey guys, daar zijn we weer. Vandaag neem ik jullie mee tijdens een ontstoffingsklus in een melkfabriek. Hier wordt dagelijks liters melk verwerkt. De schoonmaak is super belangrijk. Ik begin altijd eerst met een korte inspectie, zodat ik precies weet welke stappen nodig zijn. Tijdens die inspectie kijk ik naar alle hoekjes en gaten waar stof zich kan ophopen. Zo weet ik meteen welk materiaal ik nodig heb. Daarna klim ik de stelling op en haal ik voorzichtig het rooster los. Veiligheid en voorzichtigheid staan altijd voorop. Dan begint het echte werk. Het stofzuigen van het witte stof dat overal zit in de ventilatiekanalen en roosters. Stap voor stap zorg ik dat alles schoon en netjes wordt. Vervolgens reinig ik de rooster zelf met speciale borstels en technieken, zodat alles echt fris is. Als alles klaar is, monteer ik alles weer netjes terug en loop ik nog de laatste check. Het leukste moment, de klant ziet hoe schoon alles is en straalt van plezier. En dat was het weer een dagje in het melkfabriek. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Steamify, schoon, snel en efficiënt. Bye bye.